Een soort van Ik vind het wel cool zo. Poort der duivels. Vind je ook niet? Ja, lekker. Poort der duivels. Yo mensen van Dodo, welkom bij een nieuwe Dodo Survival! Het is een super mooie dag en dat maakt ons blij. Yay. En wij gaan niet de enige twee blij mensen, want de vorige aflevering hadden wij invites weggegeven. Oh jee. Yeah. Oh, dit is trouwens echt super hacks. Oei. Hacks? Oh my god, we kunnen nu gewoon over de daken. Oh. We zijn net Spider-Man en Spider-Woman. Oh jee. Yeah. Waar ben je heen? Weg. Oh. Ik zag je echt niet meer. Ik kon niet van dat huisje springen, want ik had mijn dubbeltje niet aan. Oh, maar dat kan nu wel als ik opschiet. Let's do it, babe. You can do it. Oh. Come on. Yeah. Nice. Kunnen we die ook nog op deze? Ik weet het niet. Je bent echt een Spider-Woman. Oh. Ik ga het proberen. Ik krijg echt full damage. Nee. It failed. In ieder geval, guys, we hadden vorige keer 2 giveaways gedaan. Eens kijken, we gaan op basis van het aantal likes dat we hebben, gaan we giveaways doen. Halen wij 1000 likes, geven we 1 plot weg. Halen we 2000 likes, geven we 2 plots weg. Halen we 3000 likes, geven we 3 plots weg. Enzovoort. Tot en met de maximaal 100.000 likes. Waarom zit er maximaal? We moeten gewoon 1 miljoen. Oké, er is geen maximum. Zolang er niet gehackt wordt of zo, mag het zo hoog als jullie willen. Gaan we de plots toevoegen? Ja, vast wel ergens iets van likes kopen of zo. Echt? Vast wel. Ja, je kan echt alles kopen tegenwoordig. Je kan echt alles kopen. Subscribers, Brouwen, likes. Kijken. Wat? Wat zei je nou? Yo, you are crazy. In ieder geval, de eerste persoon die heeft gewonnen, want we gaan gewoon meteen bekend maken, is... Love Nookie. Hoi Wouter, ik wil graag op Beauty Survival omdat ik iets groots en iets moois wil maken. Dat iedereen kan zien. Ik kijk al sinds het begin naar jullie survival en telkens als ik een nieuwe survival heb met Maisha, word ik blij en kan ik niet wachten tot er een invite komt. Wat lief. Nou, de Minecraft naam is Love Nookie. Dus ik ga het meteen eventjes toevoegen. Even kijken. Slash whitelist at Love Nookie. Zo. En als het goed is, hebben wij of vanavond of woensdag, kan ik nog niet garanderen, staat hij dus ook in de lobby voor de mensen om op te spelen die de whitelist winnen. Schatje, pas nou eens op, jongen. Echt. En jij hebt misschien ook iemand gekozen op jouw Instagram, want we hadden het weggegeven via de Instagrams. Ja, die doen we straks. Die gaan we straks doen? Ja. Oké, toppie. Dan kunnen wij nu verder gaan met bouwen. Kijk, ik moet hier beneden. Heb je glas? Want dat waren we aan het doen. Hier bouwden we onderdoor. Aha. Maar daar hadden we glas voor nodig. Want... Ik heb glas. Ah, can I have? Ja, maar wat voor techniek wil je gaan gebruiken? Nou, ik dacht, ik haal die weg en jij plaatst hem links. Wat? Kijk. Hier, zal ik er eentje voor doen? Doe jij er eens eentje voor. Ik ben heel benieuwd hoe dit gaat werken. Ik ook. Ik weet ook echt niet of het gaat lukken, maar we gaan het proberen. Kijk, wat ik dacht... Dus je moet eerst even door je knieën. Oké. Ja, dat... En dan moet je een scheetje laten. Nee. En dan? Even kijken. Gewoon zo. En dan... Oh! Ja, dat ging dus niet. Perfect. Dat was echt niet oké. Maar dan kunnen we het nu wel zo doen. En zo. En zo. En zo. En zo. Oké, dit is echt een terrible idee. Nee, dat is leuk. Nee, want het probleem is dat er altijd glas of water daar blijft. Dus ook als je een tunnel eromheen gaat maken, dan blijft er altijd glas omheen staan. Of ik bedoel water in het midden. Dus wat ik nu ga doen is, kijk, je hebt hem aan de rechterkant gaan. Oké, dat is helemaal fout. Oké, perfect. Wat ik dan doe, is ik ga hem hier zo. En dan is nog eentje lager. Oh my god, we kunnen niet lager. What are you doing? Kijk, wat mijn plan is, en ik moet even lucht happen, is dat we het zo doen. Dit is echt gewoon het beste plan ooit. Want kijk, nu verwijder je al het water dat erin zit. Ja. Dat moet verwijderd worden met blokken volgens mij. Waar moet je dat weghalen dan? Hoe bedoel je?
Je staat in de weg, jij. Oh, sorry. Zo. Snap er niks van. Nou ja, okay, maar, nou ja. Zo, als het werkt, dan is het prima. Ga je nu rechtdoor? Ik dacht, we gaan hier door het water heen. Oh, zo. Nee, ik dacht, we gaan rechtdoor en dan gaan we hier weer omhoog. En dan kan je hier de geheime ruimte zien. De geheime kamer. Ja. Dat is helemaal vergeten, zo geheim is. Ja, precies. Niemand weet er nog van. Oké, maar als het goed is, kunnen we dus nu naar die andere kant gaan. Ja. En is het een kwestie van gewoon voor ons uitbreken? Oh, oké, ja. Hier moet alleen nog één. Maar dat is toch zonde dat je het met glas hebt gedaan, want dan... Wat is er zonde aan? Dan maak je glas kapot. Nou ja, we hebben zoveel glas. Maar kijk, nu is het gewoon... It's working! Een doorgang! Yay! Met hier aan de linkerkant hebben we mijn octopus, persje, overal, awesome. I like it. Ja, hè? Yes. Dus op zich is het wel mooi geworden. Misschien is dit ook wel cool, als we dit... wacht, check. Ik ga wat doen. Blijf daar staan, Ik blijf hier staan. Goed zo. Oh my god, er is één probleem, schatje. Uh-oh. Je kan niet op glas plaatsen. Oh, are you serious? Maar op zich is het niet een heel groot probleem. Nou, dan doen we... Kijk, ik dacht, dit is misschien leuk. Oké. Oh my god, blokjes! Cool, toch? Oh, glowstone. Ja, ziet er nice uit. Maar nu kunnen we als het goed is wel eroverheen. Yes, it works! Oh, wow. I am loving it. Wow, help! Alles is weer weg. Wat is weg? Oh shit, dat gaat door het water. Oké, dus we moeten echt eerst even de hele ruimte doen. Ja. En dan van een 4 pakken we dan dus zeg maar gewoon omhoog. Oké. Okay. Wow, het ziet er cool uit. Weet je het, hoe heet dat ook weer? Sea Life in Den Haag. Daar heb je ook van die tunnels dat je zeg maar door een aquarium heen loopt. Maar dan vliegen er ook echt... We zwemmen er... Vliegen vissen in dat aquarium. Ja, dat maakt het wel een speciaal aquarium. Zo. Are you okay? Yes. Alright, zo. En nu zijn we dus bij mijn geheime plekje. Maar wat ik al zeggen was dat er haaien gewoon over je heen vliegen. Nee. Damn. Oké, dit is wel een gevaarlijk aquarium. Zeker weten. Kijk, ja, willen we echt daar naar binnen? Ik denk het niet, hè? Ik denk dat de buitenkant op zich prima is. Ja. Willen we er ook bordjes bij zetten? Zo van de geheime kamer. Nee, joh, volgens mij gaat het zo snel. Dat zie je echt niet meer. Dat is waar. Ik ben al op de baan. Precies. En ik zal wel even kijken of überhaupt de baan vanaf hier werkt. Want ik denk dat we hem eigenlijk vanaf daar gewoon links kunnen doortrekken. En terug naar het begin. Oké. Dan zitten we volgens mij wel redelijk goed. Ja. Ik pak even een minecart. Let's go! Oh jee. Woe. Ik zit hier weg. Oh. Wow. Oh, volgens mij botst ik tegen je aan. Tegen mij? Ja, kijk. Ik ga super slow. Ik ben ka. Oké, ik ga het nog wel even één keer testen. Ja, ik weet niet of jij dat was of dat hij gewoon... Hij moet hier gewoon even klimmen. Ik denk dat dit wel veel energie kost. Woe, kom ik weer. Yo. Nee, dat was echt jij. Oh, sorry. It's always you. Oh, pas op. Oh. Lekker bezig, babe. Oké, dus dan pak ik hem eigenlijk van een 4 gewoon vrij simpel door. Ga weg, zombie. Oh. Kom weg. En ja, misschien is het nog wel leuk om hier door een tunneltje te doen of zo. Ja. Ik heb hier een super speedy diamond. Ah. Trek hem gewoon zo. Oh, deze is het. Ik ga er nog wat glowstone pakken. Dan kunnen we die tunnel een beetje verlichten. Dat is denk ik wel cool. Ja, is cool. Ja, misschien ook de rest van de baan een beetje verlichten. Dat er in ieder geval geen beest of iets dergelijks opkomen. Ja. En dan is hij denk ik alweer klaar. Ja. Time flies. Ik heb alleen geen toortjes bij me. Dat is een beetje jammer. Van die redstone? Ja. Daar heb ik er nog 50 van. Of nee, ik bedoel gewoon algemene toortjes. Oh. Even kijken. Nou ja, ik volg jou gewoon met glowstone. Daar komt superveel vanaf. Oh ja. Ja, heb je wat glowstone voor mij? Ja. Can I has? Ja, maar ik ben in de... Oké, nou, dan ga ik wel even door. Ik ben in de chess room. Alright. Dus ik wil het heel graag geven, maar daar weet ik kan het niet. Dat was natuurlijk wel een redstone torch. Zo, hebben de kijkers in ieder geval iets om te zien. Zo.
En dan komen we hier weer uit. Waar ben je? Ik ben nu vlakbij het begin van de... Oh, ja. Zie je. Hallo. Waar is de... Die is hier. Gaat hier doorheen. Even kijken. Dus we maken gewoon hier. Vanaf hier Hup. Pakken we hem eigenlijk weer omhoog. Oh, ik heb geen ax. Waarvoor heb je een ax nodig? Om hier wat spulletjes weg te halen, zodat het er... Met een pickaxe. Ja. Oh, hier heb je een pickaxe. Nou, het hoeft niet. Ik heb het zo in. Ligt hij in het midden? Au. Hier ligt daar. Ik zit vol. Ik heb te veel gegeten. Oh, ja. We hebben net wel lekker ontbijtje gehad, jongens. Oeh. Of wel, ontbijtje, lunch. Brunchy. Brunch. Au, en ik word beschoten. Ja, ik kan daar wel echt van genieten. Gewoon lekker een stokbroodje. Met lekker wat aioli, een soort van knoflooksaus. En dan lekker vlees op. Oh. Het is knoflook mayonaise. Oh, knoflook mayonaise. Origineel, volgens mij. Nee, geen excuus. Maar het is inderdaad, ik bedoel, mayonaise is ook saus. Dus. Ja, dat is waar. Je zei het goed, maar ik vond het zo raar toen ik het hoorde dat ik dacht, hè? Dat het mayonaise is? Ja. Ja, het klinkt ook wel een beetje raar. Weet je wat ik hier ga doen? Is gewoon improvisatie, hè? Het is gewoon topklasse improvisatie. I don't think that's cool. Ik denk niet dat hij daar op kan. Nee, ik kan er niet op. Hè, poepie. Poep. Kijk, zo. Oh my god, we gaan gewoon door een boom. Dat is wel vet. Hey, topklasse improvisatie, hè? Yes, I like it. Moeten we eigenlijk hier nog een beetje zo... Net doen alsof de wortels... Oh, ja, dat kan ook. Een soort van poort der duivels. Vind je ook niet? Ja, yeah, I like poort der duivels, dat is wel heel erg duister. Oh. Maar het zou kunnen. Zo. En dan hier naar beneden. Wee. En hierdoor. Hey, chicken. Chicken. Papa. Moet eigenlijk hier gewoon omhoog of zo. Ik weet nog dat we in Turkije waren en dat al die mensen moesten nadoen alsof ze een kip waren. Oh ja, dat was een soort van entertainment iets. Ja. En dan moest je een sexy kip doen en dan moest je... En dan had je een hele blij kip en dan moest je... En het was zo... Maar ook waar gewoon... Maar mensen gingen ook echt... 50 mensen die zaten gewoon te kijken en dan moet jij... Het was een wedstrijd? Ja, van de... Volgens mij. Kip in een mooiste meisje of zo? Oh ja, het was een misverkiezing. Ja, misverkiezing, dat was het. Ja, het was wel interessant. Zo raar. Maar het was wel grappig. Het was wel grappig. Het was wel kippig. Oh, er staat even een zombie. Alright, nou ik heb eigenlijk alleen geen rails meer. Ik ook niet. Maar het parcours en het idee... Is bijna klaar. Is bijna klaar. Maar ja, nog niet helemaal. Maar nog niet helemaal. Maar dat gaat dus volgende keer komen. Ik wil jullie vragen om even een duimpje omhoog te... Nee, mijn winnaar! Oh ja, sorry! Hey! Hey! Ja, en voor de mensen die toekomstig willen winnen, doe dus even dat duimpje omhoog. Want dan, met het aantal likes dat we halen, gaan we invites weggeven. Maar jij hebt nog een winnaar! En dat is Ron! Ron! Gefeliciteerd! Ron, hij zegt, waarschijnlijk lees je dit toch niet, maar alsnog eens proberen waard. En als ik win, gaan we super veel lol maken. En ik heb wat ideetjes. En dat vond ik zo lief. En natuurlijk lezen we het wel. Want natuurlijk. Ik lees elk bericht. Ja, wij lezen echt inderdaad heel veel comments. En ik heb ook vandaag of gisteravond zat ik ook weer even een uur lang te reageren op iedereen. Dus laat ook gewoon leuke comments achter. En wie weet win je. Ik zie hem inderdaad, de Slenderman. Dat is een Minecraft account. Ik ga meteen toevoegen. Hupsakee, hij staat aan de whitelist. Yay! Dus waarschijnlijk vanaf, hopelijk vanavond en anders vanaf woensdag, kan je dus gewoon via de lobby connecten naar Dodo Survival. Ja. Als je whitelist bent natuurlijk. Dan gaan we hopelijk binnenkort weer minder dingetjes weggeven. We gaan dan dit afmaken, de achtbaan. En nog andere leuke dingen doen. Dus dat komt helemaal goed. Vergeet niet te abonneren als je het nog niet gedaan hebt. En zie ik je heel graag volgende keer bij een nieuwe video. Doei. Volgende keer, mensen. Ciao.